Begeleid op de piano door Adam Smith zijn dit Sam O'Hanlon en Charles Blythe als het legendarische duo Simon en Garfunkel. And friends just can be found like a bridge over troubled water. I will lay me down like a bridge over troubled. Thank you. Zometeen meer, dames en heren. Jorik. Hey. Ja, een jongeling die alles afweet van de jaren 60-70 muziek. Onlangs was je hier nog voor de Beach Boys. Wist je ons prachtige verhalen over te vertellen? Nu over Simon en Garfunkel. Want, vertel, groot fan ben je. Mm-hmm. En ooit de man mogen ontmoeten, hè, Art? Ja, dat klopt. Het was 2 jaar geleden, 12 maart 2015. Ik heb het even opgezocht. Mm-hmm. En toen speelde hij voor het laatst in het land, Art Garfunkel, in de Haarlemse Philharmonie. Ja. En ik was de DJ die avond bij die show. Want ik dacht van, ja, op die manier dan lijkt me wel leuk om dat concert mee te maken. En toen na afloop stonden wij daarachter backstage. En toen kwam hij zo het podium afgelopen. Dus toen hebben we hem even een handje geschud. Maar we zagen dat hij erg moe was. Het is toch al een man op leeftijd inmiddels. En hij was ook best wel broos en zo. Ja. Dus we lieten hem verder wel helemaal met rust. Maar het was toch wel indrukwekkend en wel bijzonder om hem een keer te ontmoeten. Ja, en ik begreep dat je ook nogal onder de indruk was van zijn lengte. Ja, dat klopt. Dat is wel een grappige anekdote. Want als je foto's ziet van Simon en Garfunkel, dan denk je altijd dat Art Garfunkel een hele lange man is. Ja. Dat idee heb ik altijd gehad. Ja. En ook dan nog eens dat haar bovenop, dat maakt hem nog langer, ja, natuurlijk. Ja. En toen kwam hij het podium af en tot mijn verbazing was hij kleiner dan ik zelf. Ik denk dat hij rond de 1,80 was. Ja, moet je nagaan. Ja. Paul Simon is heel, ja, Paul Simon is, ja, heel klein. Ja, maar dus hij is nog kleiner dan. Ja. Ja. Hoe zijn de mannen eigenlijk ooit bij elkaar gekomen? Ze groeiden allebei op in Queens, de wijk in New York. En volgens mij, dat ze een jaar of 11 waren, ontmoetten ze elkaar. En bleek dat ze eigenlijk een gedeelde passie hadden voor de muziek uit die tijd. Dus dan moet je denken aan groepen als de Everly Brothers. Ja. Dat waren natuurlijk vocale groepen. Dus zij zijn toen zelf ook gaan zingen, tweestemmig. En dat beviel heel goed. Ze hebben toen ook zelfs een hitje gescoord met een single die ze uitbrachten. Ze hadden toen nog niet de naam Simon & Garfunkel, maar ze hadden toen de naam Tom & Jerry. Ja. Later een hele succesvolle tekenfilm. Ja. Wij hebben beelden overigens uit 1966. Toen waren ze, ja, voor het eerst hier in Nederland. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again, because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping, and the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. Ja, kijk heel even naar jou, want jij zwijmelt volgens mij weer helemaal weg, Lieneke. Ja, ik zong wel alles mee, maar ik vond de taal ook heel erg. Ik was natuurlijk jong, ik zat heel erg naar dat Engels te luisteren, wat ik ook niet helemaal verstond. En ik vond het ook echt mooi, ja. Mooi, hè? Veel zwijmelen. Ja, veel zwijmelen. Opende, ja. Heel veel zwijmel. Iedereen aan tafel zwijmelde mee. Bloeiende liefde. Ja. En het, ja, grappige is eigenlijk dat dit liedje, The Sound of Silence, misschien wel een van hun allerbekendste nummers, aanvankelijk een flop was. Ze brachten het uit op deze manier met een gitaar en twee stemmen. En het werd gewoon niet verkocht. En het album waar het op stond was ook een flop. Dus ze hebben toen de band opgedoekt. En toen heeft Paul Simon een soloplaat gemaakt in Engeland. Die flopte ook. En toen heeft het label zonder de toestemming van de heren drum onder het nummer gezet. Om een beetje mee te liften op het succes van bands als The Birds. Mm. En toen werd het een wereldhit. Hey, dit zijn mooie wishy-datjes. En zo is het gekomen. Ja. We gaan luisteren. Ze toeren momenteel door Nederland met de Simon en Garfunkel Story. Hier zijn Sam O'Hanlon en Charles Blythe. En op piano Adam Smith met Homeward Bound. I'm sitting in a railway station, got a ticket for my destination. On a
of one night stands, my suitcase and guitar in hand. And every stop is neatly planned for a poet and a one-man band. Homeward bound, I wish I was homeward bound. Home, where my thoughts escape, and home, where my music's playing, home, where my love lies waiting silently for me. Every day's an endless stream of cigarettes and magazines. And each town looks the same to me, the movies and the factories. And every stranger's face I see reminds me that I long to be. Homeward bound, I wish I was homeward bound. Home, where my thoughts escape, and home, where my music's playing, home, where my love lies waiting silently for me. Homeward bound, I wish I was home. Where my thoughts escape, and home, where my music's playing, home, where my love lies waiting silently for me. Thank you so much.